tussen die tig 100 dappelen vleut, kan het zien dat er heel wat te doen is. Nee, goed gezond, doordat alles heeft bleut. Al die hertjes die kriegen, van de joep zich gescheut. Kom eens kieken bij ons, die wij heen geweren, wie hebben de fiets van ons leven. We zijn hier in de studio Milestone in Bung, zeggen ze hier in de regio, in Bunde. En wij zien vandaag, zoals dat moet je, de laatste loodjes aan het leggen aan de opname van ons cd. Die moet dit weekend een beetje afkomen, want over 2 weken dan is het zoiets. Hè? Op dit moment zien Christel en Quinn stonden met een beetje zwijden op het vuur over dingen een keer een stumje in te zingen. Zijn met name bezig met de tweede stummelodie erop te zetten. En zoals ik het dan altijd humoristisch probeer te zeggen, dan kom ik binnen en dan zal ik het wel even verzouwen. Nee, dan moet ik mijn stum in zingen en hopelijk krijgt dat dan de klankkleur die wij zelf vinden dat W3 is. Wie is W3 ontstaan? Quinn Warmelam en hij Wilders ondergetekende dus zongen al langer samen wat liedjes. Toen even bij was Christel en Quinn waren ook een vast duo met betrekking tot ballads, die dukken samen met mij. En voor de Jan leed Quinn Christel een liedje huren om in de kop in ergens november 2001. En Christel vond het erg leuk en zit waarom moet ik niet meezingen. Nou, in dat jaar hebben wij Heftig Lazer samen gezongen als trio. Dat hij toen hoog gegroeid op het LVK en worden we uiteindelijk 5e mei. En door ontstond de gedachte, waarom gaan we niet verder als trio en waarom gaan we niet een cd maken. Dat is heel makkelijk gezegd, daar zijn we mee bezig geweest, sponsoren waren zeer enthousiast. En we zijn toen in november met ons cd gekomen, alleen we hadden eindelijk niet, dat was een naam. Christel, Quinn en Hai klinkt leuk, maar is niet echt een artiestennaam. Nagedag en dan heb ze de periode van Kadere. Ons achternamen begonnen op dat moment allemaal met een W. Dat heeft alles te maken dat vrouwen wel eens van naam veranderen, achternaam. En dat waren 3 keer de W. En op zijn van ons is W3 ook. Met z'n drieën. Dat deed je eigenlijk als 2 duo's mee met onder andere de liedjes over het in Venlo. En ja goed, ik schreef dus voor beide duo's de liedjes. En er kwam eigenlijk één liedje, dat had ik af. En dus dat zat zo in mijn kop dat ik ook qua andere liedjes niet iets geschreven kreeg wat aan dat, ja, door mij kon smeten. En dat liedje had ik in eerste instantie in de gedachte met samen met Hai te gaan brengen, maar ja, ik had het gevoel dat er met meer stummigheid en toch ook met Christel erbij er toch nog wat meer uit te holen was. Toen heb ik hem er laten luisteren en toen was het eigenlijk meteen zo onder de indruk en helemaal vol van het nummer. Toen was het gelijk duidelijk van, dit gaan we gewoon met ons drieën doen. En alles het andere wat ik geschreven heb, dat hebben we aan de kant gezet. Hè. En toen zijn we met z'n drieën gewoon voor één liedje gegaan. En dat was Heftig Lazer in de Lucht. Heftig Lazer in de lucht, want we zien het man genoeg. En dansen op de ladies in de nacht. Geef zich allemaal de glas, dingen zien je dik niet los. Door de reden leent je goed bedacht. Nog niet voor dit heel uur voorbij. Als we dat zelden wachten zien, dan geeft de week bescheid. Maar als we nu bedenkt, wie toch dit liedje klinkt, en in de lijn de straks met ons heen. Heftig
was eigenlijk de spil van de W3. Ja, omdat ik ook de liedjes schreef, had ik natuurlijk een beetje, ja, uiteindelijk de bindende factor tussen ons clubje. En ja, zo is het inderdaad een beetje ontstaan. Dat we toch een gezamenlijk liedje hebben gebracht. En ja, dat was dus, en het is volgens mij al eerder verteld net, het begin van het succes. Maar goed, de creativiteit van Quinn heeft wel helemaal losgeslagen. Dus er kwamen weer zoveel fijne liedjes uit eigenlijk. En zond er nu te laten liggen. Dus toch fijn op een cd. En ja, we zien wel. We zullen wel zien wie dan slijt. Ja, normaal start Quinn meestal, hij is de schrijver van de liedjes. Hij heeft natuurlijk helemaal eens in een bulles, hoe weet dat zeggen, wat hij wilt en wat hij wil bereiken, wat hij wil huren, wie het wil klinken. En dan zet Christel en hij altijd, Quinn, doe het mij dan maar voor, zing het er maar in. En dat werkt ook gewoon prima. Hij heeft uiteraard het nummer Dukste gehuurd, hij heeft het zelf geschreven. En dan staat het op het vlotste op. We zien niet gestrest op het moment. Nog niet, zou ik misschien kunnen zeggen. Het is de laatste dag dat we in de opnamestudio zitten. Tot nu toe gaat het allemaal goed. En wellicht dat de spanning nog op gaat lopen. Maar stress is gezond, want dan kan ze een goede prestatie neerzetten. Als ik nu naar die CD-presentatie ga, werkte ook de winnaar van 2011 met LVK? Oh jeetje. Nou, er stonden natuurlijk wel inzendingen voor het LVK op. Ja, en of dat opgepikt gaat weer, dat wachten we maar weer af. Dat zullen we wel zien. Wie weet. En de CD in zijn algeheel, was je er tevreden over? Ja, het is een heerlijke afwisselende cd geworden met allerlei verschillende genres. Het herkenbare zit er ook wel weer in. Hè. Dat vind ik ook wel het herkenbare weer, het regenluidtruc. Maar ook verrassende andere richtingen. En we gaan een beetje naar het Caribisch gebied. We hebben een beetje country erin. Folk zit er natuurlijk in. Het vastgehalte komt er ook wel weer een truc. En een prachtige ballad, een kinderliedje. Ja, er staat van alles op. We hebben een speciale aandacht, want wat hebben we niet opgewacht? Dames en heren, vandaag Ween Breed! Waar is het fantastisch, dat het heeft bestaan. En dat er nu ook nog eens anders wie vandaag. En in de kinderwaar is komt nog aan de hand. De gekken van zijn lopen in het Limmersland. Het geeft wie ons al jeuken als het oorlog klinkt. We zingen vast verloren als een groot geschin. En geest in het beleven maakt er dan wat van. Alles en ook iedereen is in de pan. Van waar zijn neus het verstijgt. Van alle bonte kleuren die jij. Het is vandaag en vandaag. De beoogst en ook neder. Al die is geslaagd. Om al het goede komt vandaag en vandaag. Van de spelers trouwens, wie dat bij het voetballen zo mooi heeft. De dames achter W3. Wie is het om de dame achter W3 te zijn? Erg leuk, moet ik zeggen. Het heeft een lange aanlooptijd gehad. In het begin waren het begin langzaamaan. En nu merkt ze toch als ze dit ziet dat het niks is. En dat realiseer ik me eigenlijk wel op zo'n dag. Ja, natuurlijk draait alles om de mannen, maar die kennen niks zonder de vrouwen natuurlijk erachter. Hè? Wie belangrijk is uw rol achter de schermen? Dat klopt. Sowieso liggen nou bij mij de boekingen. Die taak heb ik toebedeeld gekregen. Dat is al heel veel werk. En dan is het zorgen dat de hemden mooi gestreken zien en de tas klaarstaat en dat ze de papiertjes hebben waar ze naartoe moeten. Ja, dat soort dingen op de achtergrond. Ja, over boekingen gesproken, de laatste jaar is het natuurlijk gigantisch omhoog gegaan. Ja. Hè? Ook door de LVK. Te zien hoe we dat in gans Limburg gewoon grote artiesten. Ja, dat klopt. Ja. Ik heb het echt op het goede tijdstip overgenomen. Is er een dagtaak dan nu? Nou, oren per week, ja. Maar ja, dat is echt enorm druk, ja. Echt merksnoor winnen van het LVK, dat is gigantisch. Door de hele provincie, ja, echt heel leuk. Zit je er bij alle optredens bij of zeg je van nou, ik kan vandaag niet meer horen? Vandaag kunnen we zeker nog wel huren, maar we hebben 2 kleine kinderen, dus ja, het is niet reëel om middels keer mee te gaan. En ze zien zoveel weg, maar we zoeken ons natuurlijk wel de pareltjes uit om erbij te zien. Ja. Wat is je favoriete nummer? Ja, toch wel vandaag. Ik ben amuzikaal. Volgens Quinn kan ik 3-stemmig zingen, dus dat zit aan. Maar wie vandaag nog niet klaar was, had ik wel meteen zoiets van, ja, dat ga je dan weer. Toen moet ik wel zeggen, ik vind nou bij de nieuwe CD ook een aantal gewoon hele leuke nummers. Ook een heel mooi nummer, dus ja, ik vind het toch iedere keer weer knap.
Dan ga ik vragen, wat is nu het mooie van W3? Het mooie van W3, het enthousiasme, de lol die ze erin hebben, de kick die ze krijgen als ze voor hun zelfstijd met hun nummers mee duidt. Daar krijgen ze zo'n enorme energie van en dat stralen ze ook uit naar de mensen. Dus dat is echt een wisselwerking en ik vind het knap hoe ze het iedere keer weer zo vol enthousiasme op de bühne kunnen staan. Dat vind ik heel mooi om te zien. Ja. We hebben ook hulp van de Kenjer nu erbij, hè? Een heel mooi nummer. Ja, heel leuk, heel enthousiast, heel dynamisch. En de kinderen, dat blijft gewoon altijd leuk. Het zien ons kindjes waar Christel zien kinderen zingen er mee en dat is toch wel echt heel mooi speciaal. We springen rond die eigen yo-yo. Ai, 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 yo. Spring op en neer met veel plezier, want maar gewoon en lief niet stond. We springen rond die eigen yo-yo. Ai, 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 yo. We bedenken heel skiën, want iets van is hier lekker eigen wies. Een beetje stoer en niet zo tuf. De scheids zoekt met wie het vlugel was. En keert vandaag eens duchtig gaas. Met geen skuur door dat maar. Het is met in allen dag. En het gesloten terwijl de vogels lekker weer door hallo. We springen rond wie einde yo-yo. Ai, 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 yo. Spring op en neer met veel plezier. Want maar voor een liefde stond. We springen rond wie einde yo-yo. Skiën wat niets, want is je lekker eigen wies. We springen rond die einde yo-yo. Ai, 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 yo. Spring op en neer met veel plezier, want maar gewoon een lief niet stond. We springen rond die einde yo-yo. Ai, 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 yo. We drinken heel skiën wat niets, want is je lekker eigen wies. Ai, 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 ai. Klaas is, ik mag wel zeggen, de grootste fan van W3, hè? Ja, dat zeggen ze en zo voel je me ook wel, ja. Je bent er vanaf het allereerste moment bij? Ja, vanaf het eerste moment. Hufste glazen in de log, 2 uur doorbraak en dat waren de eerste keer dat ik met de virus in aanraking kwam, ja. En wie ging dat? Waarom was je winst fan dan? Ja, het waren iets anders. Anders dan andere vastelovensnummers, maar W3 waren ook anders. We kwamen ze een keer tegen in Grubbevorst. En er waren geliggende klik, dus dat is, dat waren anders. Ze zijn heel toegankelijk en dat waren van het begin af aan al. Dus dat is gewoon echt leuk, ja. Wat deed je allemaal voor de band? Wat ik doe, de fanclub die ik heb opgericht, die via Hives op buurtaal, om zo te zeggen. Heb ik veel contact met haar en eigenlijk hoor ze me voor kunnen vragen voor ze me voor en daar help ik helemaal mee. Dus, ja. En nu begreep ik dat zich met die gezondheid nog af en toe altijd te sukkelen, maar toch volle poelen voor hun postersplex, de fanclub bemand, volle poelen voor hun doorreis. Ja, dus inderdaad, mijn medische gezondheid is niet wie het huurt te zien. Ik heb afgelopen 19 oktober heb ik nog 13 jaar met een beperking rondgelopen. Daar hebben ze mijn arm geamputeerd, mijn onderarm, maar veel pijn en veel pijnmedicatie. En we zien A tot de nummers zien van W3 die me gewoon raken en die me tranen in de ogen brengen. Omdat het gewoon zeggen wat ik voel. Maar het is gewoon een leuke truc krijgen. Dus het is voldoening van de fans. Ook heel veel voldoening van W3. Dat iets zich in een keer zijn telefoontje als een ziekenhuis leest. Maar dat je ook zo wie een dag van vandaag, dat ze bij de VIP's moet zien. En dat ze gewoon speciaal is voor u. En ze voor mij. Dus ja, dat geeft gewoon heel veel steun. En dat brengt me ook er bovenop. Dus dat is echt fijn. Ja. Welk liedje is dat van hun? Wat is dat echt zo mooi? Nou, ik had één moment, maar vandaag werd de nieuwe CD gepresenteerd en er zijn er nummer 9 bestegen op. En wie ze het inzongen, hij, Quinn, Christel, hij, waar ze al aan mee gaan denken en hij is al de tranen in de ogen. Dus ja, dat nieuwe nummer is voor de kijkers nog even geheim, maar dat weer vandaag gepresenteerd, ja, dat is allemaal weer mooi, ja. Morgen om 9 uur, van hoe is het
aan een typisch W3-liedje? Het is anders dan alle andere nummers. Het is een liedje waar iedereen zich in kan herkennen. Het is van lekker folkmuziek tot pop, tot reggae, maar het is ook jong en oud, gaat erop los. Het zijn makkelijke teksten, dus iedereen voelt zich er gewoon goed bij. Dat is echt een feeling. Dat onderscheidt zich met de rest. Wie zijn de drie in de omgang zo? Ja, het zijn hele normale mensen, zeggen ze altijd, van het ze zijn zo gewoon gebleven. Maar het zijn gewoon kei leven, hartelijke mensen die voor de klaar zijn als het nodig is. En ja, super gewoon. Ja, daar hebben ze hier vandaag natuurlijk vooral de taak om te genieten van wat er allemaal om de heen gebeurt. Verbaast het dat er zoveel mensen hier zijn? Verbazen, nee. Ik vind het wel prachtig. Verbaasd duidelijk me niet meer als ik zie dat we die 1600 leden op de fanclub hebben. En er iedere dag wel een lid bijkomt. En ja, vooral natuurlijk wie ze het LVK wonen met vandaag, waar het gaat. Ja, het wordt alleen maar meer. En ik denk dat dit misschien nog een topje van huis, nog geen topje van huis is. Dat wordt alleen maar meer. En ook met deze ideeën overtreffen ze zich verzoeken tot er nog meer mensen komen. En ja, dit is gewoon super. Dat is voor de jongens en voor Christen natuurlijk is dit geweldig. En dat gun ik er van harte. Ja, als je hun muziek bekijkt, wat maakt nu een echt W3-liedje? Nou, dat begint bij Quinn Warmerdam, die de liedjes schreef. Die had toch een bepaalde iets in zijn liedjes. Quinn noemde het vaak zelf altijd doelliedjes. Dus dat luider gaat met kinderen dansen, springen. En dan vanuit de arrangeur wordt een bepaald sausje overgegooid dat in samenspraak met W3 naar hun klank toe wordt gebracht. En dan hun driestemmige zang. Dus het is een leuk product. Ja, ze zijn al enige tijd bezig, maar de laatste jaren eigenlijk was in gans Limburg echt doorgebroken. Natuurlijk ook vanwege de LVK. Ja, absoluut. In dat zin is het LVK natuurlijk een happening die een artiest kan brengen. Maar vergeet niet, ze zitten los van elkaar al jarenlang in de vastelovenswereld. Dus ze hebben elkaar ergens ooit gevonden. En nou, laten we daar heel blij voor zijn, denk ik. Ik heb met ze in de studio gezeten. Wie gaat dat met hun in de studio? Nou, er is altijd wel enige spanning. Er moet onder druk gepresteerd worden. En op een gegeven moment moest je natuurlijk naar dat punt toe waar iedereen van zegt van oké, dit is de goede take. Het gaat wel altijd heel vriendschappelijk, maar er is altijd wel enige spanning van we moeten een goed product creëren. En ja goed, er moet er altijd plaats blijven voor het ouderij en voor het gezelligheid. Ben je hier een beetje fan van? Hè? Ja, altijd dat weten. Hij Quinn? Jazeker. Hij het van zijn vader. Hij het van zijn vader. Welk liedje denk ik nu van, dat wordt hem dit jaar? Ik ben zelf helemaal weg van als een ballad die erop staat. Dat is echt een nummer. En vooral omdat we er zien heel technisch mee bezig geweest. Hè? Met het opnemen, teksten maken, muziek maken. Maar op het moment dat ik op een gegeven moment echt doordenk wat voor liedjes ze eigenlijk in elkaar hebben geknutseld. Wat we er hebben opgenomen in de studio. Dan is het, ik denk dat een ballad dicht bestinkt mijn favoriet is. Ja, qua uptempo nummers en de vastelovens, ja, zit er toch wel van één hier liedje. Ja, vooral een hele... Maar ga je toen bij vandaag gezegd, toen het klaar wordt, dit is hem. Die kennen we net. En heb je het gevoel dit keer ook gehad? Ja, één hier liedje, dat is een liedje wat dus inderdaad een liedje met een knipboog is. Qua tekst, een beetje met een knipboog. Maar ook zelf het heeft een beetje de swing van vandaag. Het is wel weer wat anders, maar ja, dat vind ik zelf een heel leuk nummer. En kom eens kijken bij ons, er is ook een hele leuke afwisseling erin. Wat nieuws wat betreft W3 zit er door een soort tjoenkelliedje. Wat wel op een hele verrassende manier een wending kreeg. En dat is wat dat liedje ook weer echt een stukje optilt. Ik drink ook wel eens jonge klaren, maar meestal thee. Noem maar even Marieke dan. Even Marieke. Ja. Hallo. Hallo, popje. Hallo, een handje. Een handje? Och, wat braaf. Hé, is dat lekker? Mensen, daar hebben ze ondertussen toch wel wat contacten in de loop der jaren opgebouwd samen. En boet het feit dat het gewoon vinden we hele leuke en goede artiesten zien, hebben we er zelf ook een band mee. Dus dan komt ze toch ook bij bepaalde mensen uit. En we zijn erg vereerd dat onder andere bij Pikraf en uiteraard Cartouche en Big Benny dat willen doen. Dus daar zijn we heel blij mee. Wat vindt u van W3? Ja, dat is een topgroep. We hebben voor mij een top liedje gemaakt met vandaag. Ik denk dat het heel moeilijk zal worden in de komende tientallen jaren zelfs om daar nog overheen te komen. Het is echt een topliedje. En daarboven zien het ook nog ontzettende leuke collega's. Dus ja, top. Een hele goede groep. Heel fijn collega's die heel dicht bij elkaar komen. Gelukkig. Ja, dat is gewoon topmuziek.
En nummer gaan is niet altijd de eigen liedjes in de auto draaien. Draait je ook wel eens van hun? Zeker weten. Nummer zijn er dan? Ja, vandaag heb ik vorig jaar natuurlijk veel gedraaid. Ik moest een beetje de teksten leren vorig jaar voor de vastelovend. Ja, dat ging net zo 1, 2, 3. Dus ik heb hem wel heel vaak moeten draaien. Wat is nu een typisch W3-liedje? Ja, daar zitten de Ierse accenten in. Het een beetje folkloristisch accentje. Hou ik dat goed gezegd? Ja, heel goed. Ja. Nee, maar dus, we hebben in Limburgse een hele scala aan artiesten. En ik denk, nou, daar zie je weer een unieke aanvulling op het geheel. En dat vind ik zo apart aan W3. Ik ga even richting... Het nummer wat ze voor ons gemaakt hebben, geweldig, heftige glazen. Ja. Dat is echt heel erg passend in de bos. Ja, dat is echt chic. Mooi. Dat vind je ook goed? Ja. En dat hoeft het dan voor heel goed. Hun zingen en verheffen. Veel door de gebaar. Ja. Ik ga even richting de tekstschrijverskant. Wat maakt voor dich nu een liedje van W3, een echt W3-liedje? Ja, ik kan het heel moeilijk zeggen. Kijk, als ik kijk naar een vandaag nummer, ja, er zit zoveel in wat gewoon iedereen aanspreekt. En ik denk dat dat een sterke nummer is. En ja, er zit een zeer goede melodie en arrangement onder. Dat is gewoon super gemaakt. Dames en heren van W3, de CD-presentatie. Je zit halverwege. Wie beveelt het nu toe? Ja, ongekend. Als je ziet wat er aan volkenbavers komen, daar schrik ik het ergste van. Dat is natuurlijk wat hoops, maar als je dan de zaal en kijkt en dus ja, allemaal die mensen meedoen, dat is kippenvel. Ja, je zit echt groot, dat moet je maar even beseffen ook. En bedankt. Ja. Dankjewel. Dankjewel. Ja, en dan op de bühne ook een liedje met de kenjer. Ook met een eigen kenjer erbij. Ik denk wel extra speciaal. Ja, dat is zeker heel bijzonder. Tuurlijk, sowieso mijn moederhart gaat dan helemaal bleu, gaat helemaal opstaan. En ja goed, ik vind het liedje ook heel erg leuk. En de kinderen zijn heel enthousiast. En Joosje kwam nog de bühne op, hè? Ja, Marieke. Marieke kwam ook nog even. Dat had zoiets van, niet alleen mijn zusje zeggen ook. Dat was het teleurgesteld dat de foto stond in de cd-hoes. Ja. Was op de foto aan het kijken. Wat was Marieke nou, zei het. Dus nee, echt leuk. Ja, dus K3 kent weg, hè? Dat is nu echt W3. Ja goed, dat weet ik niet, maar het is in ieder geval, ik vind het erg leuk dat er ook een kinderliedje op staat. Ja, de meisjes die hebben de liedjes nu voor de eerste keer eigenlijk gehoord en die stonden meteen aan. Ja, ik denk wel dat er wel een vongeuvel slijt. Het publiek is ook gewoon heel, denk ik, om een hele gezellige, leuke middag te hebben. Dus ik denk ook de artiest Beck Benny de Veurs had ook meteen aandacht van dit publiek. Dus het is wat dat betreft dikke mik. Ja. Zangtechnisch wordt er ook van dicht met name veel gevraagd, want er zit 1 ballet tussen. Dan moesten volgens mij de Alpen op, hè? Ja. Ja, nu moet ik eerlijk zeggen dat ik denk dat we dat liedje op de bühne zeer weinig gaan brengen. Er stonden eenmaal ook liedjes op. Liedjes op waarvan ik dan zeg, dat zijn radioliedjes, dat zijn geen optredeliedjes. Dus toch kom vanuit dat we de live niet gaan brengen. Maar goed, wie weet. Ik heb dus zo een kwestie voor ook. Heb je nu ook aan een eigen favoriet? Ja, dat hebben we wel. Maar niet alle 3 dezelfde, denk ik. Als we het vastelovenseizoen doen, maar dan kunnen ze ook een andere soort favoriet hebben. En ja goed, ieder nummer raakt ik op een bepaalde manier. Of met de troon of met de lagen hebben ze wel. En ja goed, iedereen is zijn voorkeur. En dat mag ook. Is het vandaag ook genieten of is het alleen maar, ja het draait natuurlijk om mug, maar je zit ook druk bezat, ook vandaag. Kan je nog wel even een moment pakken en denken van wow, wat gebeurt er dan? Ja, ik denk dat we dat momentje ook wel pakken. Ik moet eerlijk zeggen, bij mij is het nou even helemaal van mij afgevallen. Dus ik denk dat mijn genieten nou komt. En dat kan wel goed. Ja, dan haal ik te gaan. Amuseurig. Dankjewel. Dankjewel, ja. Ja, lieve Joep, maar geen jaar geleden stonden we door in die prachtige Holland Tour. We hebben er ontzettend goede herinneringen aan. En het was toch een winst voor iedereen hoe het kwam. We zijn toch al wat uurtjes bezig en ja goed, het LVK is natuurlijk iets heel erg moois om mee te maken. Maar we zijn erg onder de indruk, we gaan het ieder jaar maar weer van elkaar vliegen. Dus dat is een ganse organisatie. En we weten overal, oké, we gaan de eerste CD uitreiken. Goed, we eigenlijk niet aan ons denken. We kwamen meteen door de stichting LVK. En ja, bij deze, we zijn erg trots dat we deze CD en ook mogen weer verhandelingen. En we hopen nog heel veel jurkjes elkaar te zijn. Dus alsjeblieft, dankjewel. Als eerste CD. Nou, hartelijk dank. Nee.
Over wat je vindt van W3. Ja, wat is er echt gezegd? Dat is toch echt niks? Oh, nee. We gaan meteen aan. Wat geef je te zeggen voor W3? Een paar minuten voordat de grote CD-presentatie gaat beginnen. Wie is er met de spanning in de handjes? Nou, ik ben wel behoorlijk gespannen. Ja, dat is toch een CD-worst al vanaf. Ik zit in een interview op dit moment. Je zegt niks. Nee, alles goed? Ik ben niet, ik zie best niet naar boven. Nee. Ja. Nou, ik rustig.